return from America. E66, Neil Herselman. C164, Johan Struan. E178, Shante Elford. E17, Bertie McDon. And C515, number plate there. This is Group A of the Stock Road class. Positie achter hem in 5 dubbel 4. En Jan daar van Keith McGregor. 76 van Neil Hasselman. Again 6-4 van Johan Struan. Dat is de Chantay Elford laatste nummer 17 van Bertie McDon, de one-arm bandit. En dan is 5 van Nando Kleiber van Afrika. Aan die buitenkant 7-5 van Rihanna van Nathan Rusland. Dat was deel van de force. Die 67. Afgelopen die 75 van Clark. Eddie Sprader, nog 4. Edwin Drake. En die 77 van Dean Appen. Mensen hier voor die commentators, als je net was gaan zeggen aan mensen, Kenny Grant, Australië, allemaal alsjeblieft een meter, een brand zoals het van die Grant af. En dan wil je wel even veilig en dan wil je wel aan de hal wat zit langs de draad. En dan moet alsjeblieft van ons een meter opbouwen tussen jezelf en die draad. Yeah, correction, my earlier statement, 14 cars coming out, 21 entries in total, so divided into groups of 7. This is A and B that are racing out.